Vroeger reisde ik veel, alleen, door het land van veranderende landschappen, romantisch, ruig en adembenemend. Het land van Jane Austen, Harry Potter, Jamie Oliver. Het land van cozy pups en pupfood om je vingers bij af te likken. Vluchtige weersveranderingen en heel veel schapen. Dit land is naast Zweden een hele speciale plek voor mij. Ik deel graag mijn liefde voor dit land met jullie en ik hoop dat jullie dit kunnen waarderen. Goedenavond en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog van mij. Dankjewel voor al jullie support altijd. Het doet me zo ontzettend goed. Ik lees altijd alle comments en ik probeer overal wel op te reageren. Dankjewel. Deze vlog is anders dan wat jullie van mij gewend zijn. Het speelt zich niet in Zweden af. We zijn in een land wat ook heel erg dicht bij mijn hart ligt. En ik heb dit gefilmd omdat het zo dicht bij mijn hart ligt, wil ik het toch heel graag met jullie delen. Dus kijk gezellig mee. We zitten nu in de trein, het is volgens mij 6:00 AM. We gaan nu richting Malmö en dan de brug over Kopenhagen. Het kaartje was allemaal niet zo duur. Het was rond de €35 voor 2 personen. Jane is gratis, want die hoeft pas te betalen vanaf 7 volgens mij in Zweden. Dus Jane, de eerste keer vliegen. Maar nu zijn we in de trein. Yes. Are you excited? Ja. Voor degenen die het leuk vinden om mee te gaan naar Engeland, kijk gezellig mee. En anders dan zie ik jullie over 2 weken weer in Zweden. De double-decker bus. En mami is zitting 7 kleuren puur. Look how high we are, Jane. Where are we today? The Warner Bros. Harry Potter tour. Ja, yeah, the making of Harry Potter. En ik ben hier zo ontzettend excited over. Ik heb zelf in Schotland eigenlijk alle filmlocaties al bezocht en in Engeland. Maar ja, de Warner Bros. Studios hebben we nog nooit gedaan. We zijn heel erg fan van Harry Potter in ons huishouden. Ja, we zijn deze 2 dagen zouden in en around Londen. Nee, around Londen. Want ja, Londen kom ik zelf liever niet in, omdat het mega druk is. Het is vandaag een rustige dag hier. We gaan ervoor genieten.
wish to enter my vault. We zijn hier de Windsor Castle. Jane is er helemaal klaar mee. Het is echt super boring. Jane, are you having fun? No. Nee, we paid a visit to the Queen. Maar we waren binnen en in de staterooms. En dan zie je hoeveel pracht en praal en hoeveel mensen dan honger lijden. Ik heb daar helemaal niks mee. Het is wel leuk om een keer gezien te hebben, maar let's go to nature. Ik zal eventjes uitleggen waarom Engeland zo ontzettend dicht bij mijn hart ligt. Begin mijn 20ste besloot ik na een aantal slechte relaties en pesterijen een aantal jaren in mijn leven om iedereen achter me te laten en alleen te gaan reizen om mezelf beter te leren kennen. En doordat ik alleen ging reizen en nieuwe uitdagingen aanging en alleen avonturen aanging, kreeg ik ontzettend veel zelfvertrouwen en had ik het gevoel dat ik heel de wereld aan kon. Ik ontmoette toen ook mensen die ook hoogsensitief waren. En toen kwam ik er eigenlijk pas achter dat ik hoogsensitief was. Omdat ik ontmoette gewoon veel mensen die een beetje hetzelfde waren zoals ik. Dus ik besloot om al mijn geld te sparen. Ik werkte toen en ik spaarde gewoon echt al mijn geld op om te reizen naar het land waar we nu zijn. De United Kingdom. Ik werd echt opslag verliefd. De veelzijdige natuur hier, de cozy pubs, de historische gebouwen, de politeness van de mensen. Ja, echt zoveel meer. Ik kan het niet omschrijven. Ik heb heel veel jaren alleen gereisd door de UK. Daarna met Jos en daarna met Jane. Jane is hier ook al volgens mij 6 aantal keren geweest. Nu zijn we na 2 jaar terug. Na dat hele circus konden we niet gaan de afgelopen jaren. Ik ben heel erg benieuwd hoe ik me hierbij voel, nu hier weer terug te zijn. Want ik heb hier zo ontzettend veel dingen meegemaakt. Het heeft gewoon echt een hele speciale plek in mijn hart. Ik heb altijd al gezegd te willen verhuizen naar de UK. Daarom hebben we Jane ook 2-talig opgevoed. Omdat we wisten dat we ooit zouden emigreren. Al was het voor een aantal jaren voor Jos zijn werk. Die zou hier in principe 3 jaar kunnen gaan werken. Maar toen kwam de Brexit en het hele andere circus eromheen. Jullie weten wel wat ik bedoel, denk ik. En toen besloten we in, even kijken, wanneer was dat? De winter van 2019 volgens mij. Toen besloten we 2 maanden naar Zweden te gaan. Ik was er nog nooit geweest. En dat land, ik had altijd met Engeland, als we dan naar huis reden, moest ik echt enorm huilen en dan brak mijn hart. Nou, ik had hetzelfde met Zweden. Ik word er nou weer emotioneel van. Het was zo bijzonder. Toen zijn we in de zomer van 2020 weer naar Zweden gegaan en in de herfst, want ik kon er geen genoeg van krijgen. En ik had nooit verwacht dat ik ooit op een ander land verliefd zou worden dan op Engeland. Dat Zweden ook mijn hart zou stelen. En daarom wil ik jullie meenemen in deze bijzondere reis voor mij. En ik kan iedereen aanraden in zijn leven, hoe oud je ook bent, reis een keer alleen. Je komt jezelf zo tegen. En het is zo bijzonder. Ja. Kijk wij. Je gaat iets verkeerd zo hoor. We zijn eindelijk aangekomen in de natuur, het Peak District.
Dit is serieus al, ik denk, de 15e keer in mijn leven dat ik hier kom. We gaan hier een prachtige wandeling doen met Jane. De laatste keer dat Jane hier was, was ja, toen ze in de hiking bag zat. Ze heeft altijd met ons meegewandeld, voorop en later achterop. Maar nu moet ze hem helemaal zelf gaan wandelen. Jane, are you excited? Ja. Naar oude mijnen. I'm not going in, obviously. Achteruit no. Lopen. Nee, wel, je kunt er goed praten. En hoe gaan we naar boven dan? Naar boven. Het is hier heel koud. Yes. Would you do that? Ja. 3 uur en 5 minuten. Woo! I'm so proud of you. Maar dan dit eten, dit is het beste eten van de hele wereld. Niet het gezondste, maar wel het lekkerste. Ik ben zo dankbaar dat we deze reizen en avonturen met Jane kunnen delen. We leren haar zo dat anders goed is. Dat avonturen spannend zijn en dat de wereld prachtige plekken heeft die ontdekt kunnen worden met haar eigen ogen.
Ik zal zelf altijd de behoefte hebben de noordelijke landen te blijven ontdekken. Ik heb een verslaving naar deze landen. Kippenvel krijg ik ervan. Maar betekent dit dat ik wil wonen in andere landen? Ja, misschien ooit wel. Maar voor nu vind ik mijn enorme rust en vrijer bestaan in Zweden. Het land waar ik naar verlang. Zelfs als ik in Engeland ben.